Oké, we hebben ze juist getrailerd en we zijn klaar voor de tweede video met Luc Koppers. We zitten op het Hollands Diep. Het is prachtig weer. Maar ik heb begrepen dat het een lastige week is geweest vorige week. Dus Luc, ik ben benieuwd. Wat gaan we doen vandaag? Ja, we gaan een keertje verticalen. Verticalen op de klassieke manier. En we gaan ook dropshotten. Dus eigenlijk als tweede hengel een dropshot hengel inzetten. Om bonusvissen te vangen, zeg maar. Het is een heel goed systeem. Ik ben gisteren ook op het water geweest, gisteren heb ik er ook wat gevangen. Ze zijn niet groot op het moment, maar het gaat er meer om techniek te laten zien. Waar letten we op, hoe vissen we, hoe snel, welke lijndikte. En dat soort dingen gaan we vandaag allemaal in beeld brengen. We hebben genoeg te vertellen vandaag met Luc aan boord. Dus stel voor dat we snel gaan varen en een mooie plek gaan zoeken voor de eerste vis. Nou Luc, we zijn al een tijdje hier aan het rondcirkelen en ik zie jou heel erg nadrukkelijk op die schermen kijken. Dat mooie apparatuur, maar waar ben je nou precies naar op zoek? Ja, ik heb heel veel vertrouwen in mijn apparatuur. Het is voorjaar, de watertemperatuur is 11 graden, 12 graden zelfs vandaag. En de vis ligt niet zo heel diep meer. Ik heb nog vis gevangen op 10 meter, maar ik merk dat er heel veel vis ligt op 6, 7 meter. En nu zoek ik naar stekken waar ik een harde bodem denk te zien. Dus de bovenkant van het talud en toch vis in de buurt. En daar wil ik beginnen. En het is misschien niet allemaal snoekbaars wat we zien, maar snoekbaars ligt graag tussen die andere vis. Ik zie dat je twee schermen gebruikt. Ik zie je voortdurend ook wisselen. Wat let je op die schermen op en wat geef je zo weer? Ik heb in een van de schermen heb ik een kaart zitten, een avionicskaart, voor de structuren van het meer, van de dieptes en alles. De helft van het scherm staat gewoon op diepte en die geeft vis weer. En daarnaast heb ik mijn sidescan. Dus met die sidescan kan ik echt scholen vis zien die links of rechts van de boot liggen. Dus echt het diagonaal kijken in het water? Ja, opzij kijken van de boot. Ja. Ja, het is een extra luxe. Je hoeft het niet te hebben, maar het is natuurlijk wel leuk als je het wel hebt. Nou Luc, we gaan het proberen. Ja, we zijn begonnen en we gaan zien wat er gebeurt. Er komt wel een visje aan boord. Let maar op. Oh. Ja. Nou, een snoekbaasje. Mooie dikke nog. Hij zat maar net gehakt. Ja. Zo, dat is een betere vis hoor dit. Snoek. Het is een snoek. Hij is net vooraan gehakt. Ja, verticaal. Oké. Dodemansrol. Zo. Dat is een mooie zeg. Kijk eens, vooraan een dekje gehad op de chatties. Hartstikke mooi. Ik kan niet weten. Als de rood ook zien. Ja. En daar is die. Goeie! Super! En wat denk je? Een heel klein snoekje. Zie je dat? Heel klein snoekje.
Mooi begin van de dag. Franklin had net een mooie snoek, een klein snoekje en een oké snoekbaarsje. Maar er ligt iets te weinig vis op de dieptemeter. En ik denk nog betere stekken te weten, maar ik doe regelmatig verkassen, dus we gaan even weg hier. Oké, nu zijn we op een andere plek. Hier gaan we even kijken of dat hier veel vis ligt, hoe diep dat de vis ligt. En dan gaan we misschien even proberen. Eerst gaan we even kijken. Zachtjes varen op het taluut, af het taluut. Ik ga beginnen op een meter of 7. Daar hebben we de vissen op gevangen vandaag. En eerst even kijken of dat er vis ligt sowieso. En dan gaan we even proberen. Als je naar zo'n nieuwe stek vaart, Luc, vaar je dan op de coördinaten van je apparatuur of vaar je dan puur op zich? Dat is een beetje een combinatie van de twee. Ik kijk naar de kanten, ik weet ongeveer waar ik moet zijn. En dan kijk ik op mijn kaart, op mijn vroegere GPS-punten waar ik al vis gevangen heb. En waar ik weet dat er een mooie structuur in de bodem zit. Nou oké, Luc, dan gaan we eraan beginnen. Zeker weten. Mooi aanbeet, keiharde aanbeet. Even verkast naar een nieuwe stek. Mooie harde bodem, ik zei het gelijk. 2-3 vissen op de dieptemeter. En een super mooi aanbeet. Leuk dikkertje. De Shetty is een hele mooie aanbeet. Zoals ik zeg, ik zoek altijd naar stekken met harde bodem. Hier had ik direct harde bodem en gelijk vis op het scherm. Snoekbas houdt echt van de harde bodem. Dit is een vis van achter de 50 centimeter. Luc, ik zie dat je op een hele bijzondere manier telkens lijn geeft. Ja, dat is een techniek die ik eigenlijk mezelf aangeleerd heb zonder te beseffen. Puur uit het gemak, als het wat dieper wordt, laat gewoon een paar dingetjes lijn. Geef gewoon een paar kringetjes lijn en dan kan ik terug dieper vissen. Wordt het ondieper, doe ik even van deze. Hup, terug open. Ik vis altijd met een open beugel. Ook met aanslaan sla je gewoon met de lijn? Ik sla hier staan en dan doe ik zo, en dan ben ik vertrokken. Het is ook wel weer echt fantastisch weer vandaag. Heerlijk, het zonnetje. Super weertje, mooiste dag tot nog toe van het voorjaar. Eindelijk een graadje of 17, 18. Lekker. Niet te gek met de wind. Windkrachtje 2, 3. Perfect. Ja. Geen excuus om niks te vangen. Ja, precies. Tot hoeveel windkracht durf je te gaan met vissen? Ah, ik vis nog wel met windkracht 4, 5, 6. Maar windkrachtje 5, 6 wordt het toch wel lastig. Ja, ja. Lastig om alles te controleren. Ja, pas je ook het gewicht van je loodkop aan bijvoorbeeld? Ja. Met harde ja. Wind? Als ik vis altijd zo licht mogelijk, maar zo zwaar als nodig. Dus ik zeg altijd liefst 15 gram tijdens het verticale, maar als er een windkracht 4 komt, dan ga ik over naar 20 gram. Ja, dat is vandaag 14, 15 gram? Ja, vandaag was ik bezig met 10 gram, 10, 14. Okay. Dus ideaal. Dan heb je een beetje schuine lijn. Ik wil niet echt recht naar beneden vissen. Ik wil met een schuine lijn, een beetje horizontaal, dat die shed mooi boven de bodem zwemt. Dat is perfect. Okay.
Ja, weer eentje. De nieuwe stek. Ze zijn net verkast eigenlijk. Nu heb ik geluk. Mooie vis, Franklin. Mooie. Mooie vis. De Chatties, 14 centimeter, maar gehaakt op de trailerhaak. Kijk, soort zoek soort. Leuke aanbeet, behoorlijk fel erop. Op de Chatties, 14 centimeter. Ik laat hem meteen weer zwemmen. Okay. Die is weg. Hij rook het water. Hier zie je vis liggen. Dit is volgens mij garantie snoekbaars. Ja. Okay. Die hangt. Het komt weer goed vandaag. Oeps. Het is geen grote, maar dat maakt niet uit. Klein maar fijn. Ook weer op de stinger. Je ziet, het is echt nodig om een dreg extra te gebruiken, want vandaag zitten ze heel dikwijls op de dreg gehaakt. Een klein visje, misschien net 40 centimeter of zo, maar maakt niet uit. Aanbeten is een aanbeten. Hier zie je, dit is echt een schoolvis op de structuurskin. Al die witte stippen en daar zitten zwarte schaduwen. Dus waarschijnlijk een schoolbrasem of zo. Ja, weer eentje, jongens. Het gaat mooi vandaag. Kijk eens. Een mooie gouden jongen. Twee plekken gehakt. Kijk hem eens glimmen in de zon. Prachtig. Het is heerlijk hier bij Luc aan boord, kan ik je vertellen. Het zijn slechte werkdagen voor mij. Zo. Mooi man. Dik voor elkaar. Zo, kijk eens. Een hele tros mosselen heb ik eraan hangen, Luc. Dat is dus super als je mosselen aan de lijn hebt. Dan weet je zeker dat ik zit op een goede stek, want snoekbaars houdt van die harde bodem. En mosselen is hard natuurlijk. En er komt ook kleine vis naartoe naar die mosseltjes. En snoekbaars zal altijd in de buurt van een mosselbank hangen. Dat is echt super. Daarom krijgen we ook regelmatig beet. We zitten op een goede stek. Mooi. We zijn nu beginnen driften, er zit meer wind. En driften is namelijk handig, dan kan je met 3 of 4 hengels in 1 lijn vissen. Heb je 4 verschillende lijnen, zeg maar. Dan heb je meer kans om vis te vangen. Maar er zit iets te veel wind op de driften, dus ik ga een driftzak gebruiken om de drift af te remmen. Een driftzak is eigenlijk een parachute, zo kan je het zien, om de boot af te remmen. Lekker veel vis, mannen hier. Super veel vis, kijk eens hier. Super mooi aanbeet. Driften op de wind, mijn favoriete stijl van vissen. Op dit moment gebruiken we onze driftzak. Die remt de boot af. Je moet wel oppassen dat de haken en de vis niet in de driftzak komen natuurlijk. Het is wel heel duidelijk dat ze vandaag deze shed willen. Weer op de stinger. Weer op de shed, die is 14 centimeter. Dat is toch wel de shed van de dag. Leuk snoekbaarsje. Hier gaat hij. Dat was een goed stukje daar. Dat moeten we zeker nog een keer doen.
Weer al vis. Je legt meer vis dan daarnet, jongens, hier. Oh. Die hengels zijn echt top, jongen, die W3, voor zijn prijskwaliteit. Ja, absoluut. Mooie vis onder de boot. Dit is zeker een snoekbaars die hoog van de bodem ligt. Dat moet ook. Mooi aanbeet, super mooi aanbeet. Echt een tok. Mooi man. De Chetty is beetvis 14 centimeter. Wat de kleurtje toch kan doen, hè? Dit is toch wel de kleur van deze dagen, gisteren ook al. Leuke vis weer. Mooi, mooi. Mooi, Luc. Tikjes weer, dat is echt niet op te reageren, maar. Ik wacht nog even, want ik zie nog even toe een symbool. Het lukt enorm veel vis daar. En hier zoek je weer vis, dus het is nog altijd goed. We zitten duidelijk op een hotspot. Het enige dat ik doe is mijn kunsthuis met het kunsthuis de bodem voelen. Ja. Iets op even, 20 centimeter van de bodem en daar laten zwemmen. 5 seconden niks doen, dan zachtjes terug naar de bodem. Terug omhoog, 20 centimeter. 5 seconden boven de bodem laten zweven gewoon. Dat is meestal het moment dat je beet krijgt. Is iets behoorlijk erop. Ja, ja. We hebben net een stuk gehad met veel vis, verschillende vissen gevangen. Nu is er bijna geen vis meer te zien op de dieptemeter, dus wat we gaan doen is terug een stuk opvaren en terug dezelfde drift doen. Ik doe even de driftzak eruit en als je goed kijkt zie je een gele lint aan de driftzak. Stel dat je zo zou moeten trekken, dan krijg je die er bijna niet uit. Maar als je de gele lint pakt, dan draait hij hem helemaal op, kan je met 2 vingers die driftzak eruit trekken. Heel simpel. Okay. Er worden zeker sowieso nog een paar aanbeten. Is het echt waar, hè? Ja, serieus. Leer je nog veel? Ik leer altijd. Nou, zeker met dit soort vissen. Ik vind het heerlijk om te doen. Ja, oké. Okay. Altijd goed om iets op te steken. Dus wat ook heel voornaam is, is een dunne lijn. Heb je echt goed contact, hè? Ja. Voelt perfect wat je doet. Ja, wat me opvalt is ook dat het gewoon, het ziet er gewoon fijn en dun uit. Alright. Ik ga even met een andere shed proberen, met een felle kleur. Heel dikwijls hier op het Hollands Diep durft een oranje buikje heel goed zijn. En wat ik ook eens even wil zeggen is, ik knoop mijn sheds altijd aan de fluocarbon. Ik gebruik geen wartel, want met een wartel heb je echt een valse knik. Je hebt echt een valse beweging in je kunsthaas. Soms als ik met de stalen onderlijn vis, als ik echt veel snoek verwacht, dan gebruik ik natuurlijk wel een wartel. Maar als ik met fluocarbon, dikke fluocarbon gebruik, dan doe ik gewoon een normale knoop. Dan heb je direct gevoel met de loodkop. Daar gaan we. Oh. Super mooi op de dropshot. Die hengel is echt iets zachter, zachte top. Veel body in die hengel en die vissen pakken die dropshot en ze voelen het niet. Jij hebt de bit gezien, maar de vis heeft het niet gevoeld. Dus je hebt altijd nog tijd voor die hengel te pakken. Dat werkt echt super. Kijk, dat is een leuke vis ook. Ik heb echt dagen dat 30% van de vissen die we vangen op de dropshot is.
Ook hier op de stinger zie je. Het stingertje werkt wel echt, hè. Dat is echt nodig. Kijk. Leuke vis weer op de dropshot. Op de minities met luchtkamer. Prachtige aanbeet, dropshot. Ja, Luc, ik zie dat je er ook wat zwaarder loodgewicht aan hebt gehangen. Het waaide natuurlijk behoorlijk hard net, maar wat is precies de reden om zo zwaar te pakken? Bij dropshotten is het belangrijk, zeker als je de dropshot hengel gebruikt in de steun, dat het loodje continu over de bodem sleept. En er zat best wel redelijk wat wind daarnet. En ik ben van 20 gram naar 25 gram gegaan. Maar er zat een windkracht 4 op het laatst. En ik zag gewoon aan de top, aan de zachte top van de hengel, dat het loodje niet meer op de bodem kwam. En met 25 gram deed hij dat wel. We gaan deze laten zwemmen. Kijk, ik zal nog even de dropshot laten zien hier, die we gebruiken. De stinger zit een klein beetje in de war. De vis staat wel op de stinger. Dit is de tweede vis vandaag op dropshot. Het zijn toch twee bonusvissen, moet ik maar zeggen. Zo ziet de rig eruit. Loodje in dit geval met redelijk wat wind, 25 gram. 20 centimeter daarboven een enkele haak. Owner mosquito haak 1-0. Dregje maatje 8 of maatje 6. Kunstaasje is een minities met een holle kamer, een luchtbel in de belly, zeg maar, in de buik. Dit is hoe de montage eigenlijk werkt. Zo gaat de visje mooi zweven boven de bodem. Ook mijn slappe lijn blijft in die positie, dus mooi horizontaal door het holle bekken. Weer een mooie aanbeet. Ah, leuke vis. Leuke vis. Chetty is 14 centimeter met een oranje buik. Iets een fellere kleur. Deze zit op de hoofdhaak, zie je? Ze zitten niet altijd op de stinger. Deze zit echt op de hoofdhaak. Leuke vis weer, half van de 50 denk ik. Bye bye. Nou Luc, ik moet zeggen, die hengeltjes bevallen me erg goed deze. Ik heb ze nog niet eerder in mijn handen gehad, maar ze zijn lekker licht, lekker strak. Kun je er eens wat meer over vertellen, over deze W8? Ja, deze hengeltjes zijn de W8 serie. Die zijn dus ook de duurste. We hebben W3, W4, W6 en W8. Steeds opbouwend. De W8, ja, deze hengel weegt ongeveer 104 gram, dat voel je bijna niet. Ze zijn super strak, hebben een mooie actie en je voelt als het ware als de vis eraan ruikt. En dat is belangrijk. Je moet alles voelen, harde bodem, zachte bodem. Hè, want nu vis ik met een loodkopje van 14 gram. En als ik dat laat zakken op 7 of 8 meter diepte, kan ik voelen of ik harde bodem heb of zachte bodem. Dat is natuurlijk ook de hoeveelheid carbon dat erin zit, dat zo'n hengel maakt. Hè. De duurste elementen zitten erop. Dat is een mooie hengel, ziet er mooi uit. Maar ik moet eerlijk zeggen, onze W3 serie, die is ook super voor zijn geld. Wordt heel veel verkocht, wordt heel veel gebruikt en ik hoor er heel lovende dingen over. Dit is een versie voor een molen, zoals je ziet. We hebben ook een versie voor een reeltje. Daar zit een trigger op. Die hebben we ook. Op een railversie zitten een paar oogjes meer op. In principe is het dezelfde blank. Ja, inderdaad. Ongelooflijk hoeveel gevoel je hebt in deze hengel. En ik zag je dropshot hengel, Luc. Is dat eentje van de W3 serie, begrijp ik, met het volledige foam? Ja, de dropshot hengel die ik gebruik is van de W3. En de dropshot hebben we alleen maar in W3 of in W6. Maar om eerlijk te zijn, vis ik het liefst met de W3. Die hengel is prijskwaliteit super. En zoals je ziet, die geeft een zachte top. Elk bodem, elk richeltje zie je op de top. En ook als je een mooie aanbeet krijgt, gaat die top heel even naar beneden. Tok. Ik noem dat elektriciteit. Je ziet het gewoon dat het een vis is. En dan hebben we geruimd de tijd om naar daar te gaan en die vis aan te slaan. Als die hengel te stug is, te stijf is, dan voelt die vis gelijk dat er weerstand is. En spuwt er gelijk het kunstgras uit. Deze zijn speciaal gemaakt om te dropshotten. In de steun, vanuit de boot,
of vanaf de kant. Gewoon werpen en rustig binnenhalen. Dat kan ook. Supergoeie hengeltjes van de B3-serie. Dropshot. Nou Luc, we hebben toch aardig wat vis in de boot. Joh. Ik ben echt dik tevreden over deze dag. Dat is helemaal niet tegengevallen. Ja, tot zover is het een superdag. We hebben een leuk aantal snoekbaarzen. We hebben een paar mooie snoeken, toch tenminste één mooie van jij Franklin. En een kleintje. En ik ga nu binnendraaien. We gaan eens even op een andere manier proberen vissen. We gaan even werpend vissen, kijken. We hebben nog een uurtje of zoiets. Of dat we werpend ook iets kunnen vangen, dat zou leuk zijn voor de film. Ik pak even een andere hengel. We gaan vissen met de Powershed. Ik heb een Powershed in W3 en ik heb een Powershed in W8 bij. Laat me even laten zien hoe dat werkt. Dit is de W8. 15 tot 40 gram. En dit is een W3. Ook 15 tot 40 gram. De W3, 15 tot 40 gram, is de meest verkochte hengel voor werpend vissen op snoekbaars. Hier gebruiken we een stalen onderlijntje omdat we nu op het ondiepe gaan vissen. En op het ondiepe loop je toch wel iets meer kans om een snoek te vangen. Dus de lijn die erop zit is 1300ste. 1300ste gevlochten lijn. Staaldraadje met een trekkracht van 10 kilo. Dan gaan we gaan vissen met de loodkoppen van 10 gram. En met de chatties en de kantjes uitgooien en kijken wat er gebeurt. Alsjeblieft, Engel. Ja, hierop. Goeie boos. Ah, mooie snoekbaars. Ja, ja, ja. Je ziet op het snoekbaars op 2 meter water, 1,7 meter water. Mooi. Vlak voor de boot had hij hem. Mooie vis. Dan zie je toch die snoekbaars hem ook gewoon volgen al die tijd. Ja, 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 ja. Ja, ja. Pak even een tangetje. Enkele haak voor te werpen doen we geen stinger. Omdat die snoekbaars komen toch langs achter. Die zat er ook volop, moet ik zeggen. De Chatties Crystal Perch. Hij is mooi, ik ben er weer blij mee, Luc. Goed gevist door Mr. Franklin. Dankjewel. Met werpend vissen. Werpend vissen. Hartstikke tof. Mooi. Toppie, toppie. We krijgen de smaak te pakken. Ja, dat werpend vissen is toch, dat geniet toch mijn voorkeur. Ik doe heel graag werpend vissen. Ja. En dan zeker op het ondiepe. Die aanbeten die je krijgt, die zijn soms super hard. Daar ben ik echt verslaafd aan. Dat is echt een actievolle manier van vissen. Ja, en dat is mooi. Verander je ook van snelheid? Wissel je af? Of? Ik doe wel wat met de snelheid variëren. Wel een beetje spelen met de snelheid, eerlijk gezegd. Dus de eerste keer laat ik mijn loodje naar de bodem gaan en dan vis ik hem in één lijn binnen. Okay. Maar ik doe wel eens met toppenboog zoals je nu ziet, dan valt die even stil. Dat is heel dikwijls het moment dat een baars of een snoekbaars de shed pakt. Rustig vissen en af en toe is een kleine beweging erbij. Dan gaat hij ietsje sneller, valt hij even stil. Even een tikkie. Wat voor diepte vis van u? We vissen nu op 1,7 meter. 1,7 meter. Dat is toch aardig ondiep, hè? Het is vrij ondiep, maar de temperatuur hier is 12 graden. Iets meer dan 12 graden dus. Mooie diepte. Zou je wel een visje mogen verwachten op die ondiep? We hebben kans op een mooie baars hier. Dat zou mooi zijn dat we nog een mooie baars kunnen vangen. We hebben snoek gevangen vandaag. We hebben snoekbaars genoeg. Baars 14, mooi zijn. 14 snoekbaars hebben we nu. Dus een baars hebben we nog niet gezien. Dat is het doel om de dag af te sluiten. Hè? Een mooie baars. Het doel van het laatste uurtje. Een mooie 48 centimeter baars. Zo'n hele dikke zo. Ik mag er niet aan denken. Zo mooi. Oh, ik wil er wel aan denken. Zo. Dus Berend, ja, mooie snoekbaars. Wow, wat een beet. Mooi Willem. Wat een beet, wat een beet. Ongelooflijk. Dit is echt een brute. Dit is een mooie, mooie vis. Dat is de dikste van de dag, Luc. Zeker weten, zeker weten. Hele mooie vis. Dit is de kers op de taart, jongens. Ja. Het is echt de kers op de taart. Ah, dit is een mooie. Yeah. Ja. Kijk eens hier, kijk. Wat een mooie snoekbaars.
werp het gevangen op een 9 centimeter chatties. Hij is prachtig, Luc. 1,5 meter water. Kijk eens hier, wat een mooie vis. Vol erop. Vol erop. Wat een mooie vis. Hier doe je het voor. Hij is prachtig. Super harde aanbeet. Ik zag hem open schuiven. 1,5 meter diep, werp het. Is dat mooi of niet? Ik maak even een foto van, jongens. Hier kan ik echt enthousiast van worden van de zulke vissen. Wat een visdag! Wat een visdag weer! Super, super, super! Oh. Ik denk snoepbaars nummer 15. Mooi, mooi. Mooi, mooi en werp het gevangen, mijn favoriete visserij. Werp het vissen. Super, super gewoon. Het zou mooi zijn als we nog een baars zouden kunnen stellen. Het is ons ultieme doel. We zitten goed in de snoekbaars vandaag. We hebben snoek, we hebben een mooie snoekbaars. Nu moeten we nog even een leuke baars vangen. Dat is perfect zijn. Dat zou perfect zijn. Even met mijn slijper even langs mijn haak gaan. Die haak is niet super scherp meer. Dat is veel beter dit. Ja, is nog binnenboord. Ja, is nog binnenboord, ja. Die kan ik niet missen, mijn slijpertje. Die is misschien 30 jaar oud hier. Ja. Die heeft nog een hakelige slijper op gezien. Die brengt nog geluk. Ja, ik hoop het. Ja. Er zijn van die attributen die zou je niet willen missen. Dat is zo, hè. Dikke baars wil ik nou. Dikke baars zou echt de bonus, de kers op de taart zijn. Goed, ik ben niet over jou heen, of wel? Nee, geen probleem. Ik ben al half weg. Als ik iets heb moeten leren met dat roofvis, is dat je kunst als nooit te snel als water verzalen. Zeker weten. Oh. Ja. Altijd op het einde van de worp. Even, laat hem maar even hangen. Ja. Heel veel vissen pakken hem in die cirkel. Ja. Altijd vertragen voordat je eruit komt. Altijd. De bocht om. Gewoon even de bocht om. Dus even kijken of ik die plek nog herinner. Ik weet niet, ik denk niet dat we daar gaan vissen, maar ik ga even kijken. Nou, dat ging toch weer mooi, Luc. Twee snoekbaarzen, toch weer werpen te vangen. Dus, super, super. Dat is in ieder geval goed geslaagd. We gaan nog even een nieuw stekje proberen, denk ik. We gaan even kijken, ik weet nog een stekje. En het doel is nog een baars vangen. Maar als we snoekbaarzen vangen, werp het. Daar zeg ik ook geen nee tegen. Daar zijn we ook niet vies van. Nee hoor. Nee. Regen ging er volgens mij. Volgens mij staat het regenen daar. Dat is gedaan met plezier. Als dat zo is, dan kunnen we net zo goed stoppen. Want er heb je niks aan, hè, in de regen. Maar ze voorspellen ook regen, hè, maar later. Ook een mooi stuk hier. Mooi, hè? Mooi stuk hier. Het ziet er goed uit, hè, Luc. Lekker diep nog, 2 meter. Plak in de kant. We gaan het proberen. Yes. Ja, ik zou zweren dat hier inderdaad nog een baars uit moet komen. Ja, ja. Ja, ja. Het is echt een super mooie dag geweest vandaag. Mooi weer, 17, 18 graden. Echt lenteweer. Maar we dachten nog een uurtje door te vissen, maar er komt een buitje aan. Dus we gaan er zo mee kappen. We kunnen moeilijk stoppen. Die laatste minuten zijn goud waard, maar... De laatste worp. Ik heb een extra lange worp gedaan. Het was een super mooie dag. Ja, het was heerlijk, Luc. Het was weer fantastisch om te gast te mogen zijn bij jou aan boord. Graag gedaan. Enorm veel opgestoken. Ik hoop de mensen deze video gaan zien ook. Het was echt weer hartstikke leuk om te doen. Zeker weten, dankjewel. Zeker weten. Je hebt er een kleurtje bij gekregen trouwens. Ja, jij ook. Mooi. Top. Dankjewel. Officieel zijn we gestopt, maar we hebben door die regenboog beslist om toch nog 1 stek aan te doen. Misschien brengt het geluk. Wie weet, wie weet.
een stekje, Luc? Ja, we kunnen niet stoppen, hè. Dus omdat jullie het zijn, gaan we even overwerken. Even overwerken. Hey, kan ik schatten of wat? 41. Zo, nog een dikke 40er, Luc. Mooi gedaan, man. We hebben echt ons best gedaan om er nog een baars bij te krijgen en we hebben hem nog gevangen. Het is geen super grote, maar echt een leuke baars. 41 centimeter, kom. Ik vind hem knap. We hebben hem wel. Het voelt aan als een wedstrijd winnen, als je alles kan vangen wat je wil. Een soort grand slam. Dat was dan toch echt een beetje de laatste worp. We hadden elkaar al de hand gegeven, juist. Jammer. Maar de verleiding was nog te groot. Het zag er mooi uit. En het heeft toch nog een mooie baas op de kant gebracht. Maar ja, nogmaals, man. Het was me waar genoegen. Het was hartstikke leuk. Het was een leerzame dag. Super gezellig. Ik hoop dat iedereen er iets aan heeft die deze video ziet. Ik hoop het wel. Het was mooi om te doen. Tot de volgende keer.